Welkom in Akkeren. We hebben een feestje, het is ons ideaal. En we hebben een bootje, bij ons aan de singel. Kom dan in ons bootje, gerust allemaal. Maar hier slapen jullie? Ja, samen. Moeder en zoon. Hier slapen we vandaag. Wauw. Want waar komen jullie vandaan? Amersfoort. Want jullie zijn op vakantie hier. Ja, vakantie. Ja. En hoe lang blijven jullie? Hier blijven we 2 nachten. Dan gaan we door naar Heeg. Zullen we nog eventjes bij de koeien kijken? Ja, leuk. Ja? Hallo. Dag, jongens, meisjes. Ja, jullie zijn nieuwsgierig, hè? Ja, we zijn hier op vakantie. Ja. En jullie slapen in deze pipowagen? Ja. Maar ik zie maar 1 bed. Ja, Ja, dat was... samen. Nou, dat gaat wel hoor, met z'n tweeën. Ja? Ja hoor, we zullen geen ruzie maken. Nou, heel erg bedankt en nog een hele fijne week nog. Dank Dank u wel. je. Simmer in Friesland. Wat mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Haima en Hilkema.